Meerdere Friese voetbalclubs maken dit weekend een statement tegen racisme op de voetbalvelden. Ze houden gehoor aan de oproep van antidiscriminatiebureau Toomba in navolging van het Nederlands elftal en de betellen voetbalclubs. Zij ik Blauw-Wit 34 in Ljouwert. Nu echt beginnen. We wensen u veel genoegen bij de wedstrijd tussen Blauw-Wit 34 en Olde. Ja, het was wel even een bijzonder momentje. Ja, toch wel. Ja, iedereen was ook stil en dat deed toch wel wat. Ja, dus blij dat we toegestemd hebben om in deze actie mee te doen. Vrienden weekend waterwedstrijd tussen FC Den Bosch en Excelsior een skoft stillijn. Van de tribunezaal klonken Zwarte Pieterverskes en Oerwoud loeden. De racistische Uterings wie een rjocht op Excelsior-speler Mendes Moreira. Maar ik bij Blauw-Wit komt het wel eens voor. Ja, er krijgt altijd wel in een wedstrijd emoties en alles komt omheen en dan komt er altijd wel wat uit en dan denk je van nou ja, ik moet er boos zijn, ik moet er net op reageren. Nou ja, soms is hij even geen, maar meestal is het gewoon van nou ja, accepteren, litigeren en dan kleerskees. En meestal na de wedstrijd komt hij gewoon bij die en zegt ja, dom van me, moet ik net dan. Dus er wordt wel eens wat je hierop een wedstrijd zo van denkt van nou eigenlijk ken je het. Nee, ja, dat wordt wel eens in de wedstrijd, wordt het wel eens niet. Dus dat vind ik heel vier, maar ja. Wat roepen ze dan? Nou, ik heb wel een paar keer Abiet of zwarte keer met Rome of zwart Juko en dat soort dingen. Maar ja, daar mist hij gewoon boven staan. Dat is het. Antidiscriminatiebureau Toomba wie onwijzig bij de wedstrijd. Directeur Mirka Antolovic vond een minuut stilte een piekenvel moment. Ik vind dit, er gebeurt iets ergs, maar daarna komt er een stroom aan positiviteit erachteraan. Dus aan de ene kant is het heel erg, aan de andere kant is het ook wel mooi om te zien dat niet de overhand heeft, dat negatieve, maar juist het positieve.